wij gingen vroeger als Lietse band, dan gingen we op vakantie midden in de zomer naar het park en Beppe daar. En zo wandelen we weer komen. En ja, vroeger dan gingen we naar Duinzater, naar het pretpark en we gingen hierheen en we gingen naar de ponybaan. En, maar ja, dit is altijd hingenbleun op een of andere manier. En ja, dat is uitgegroeid van Lietse jonkie dat ik hier te midden golf tot ik nou de eigenaar ben van het spul. Nou, dan pak ik hier een baltje uit, die gooi ik op het plaatdel. En dan zie ik even dat hij heel genoeg springt, ja of nee. Nou, en dan lees ik op de plak, zet ik de voeten netjes del, precies boven de bal, stik erachter. En dan sla ik hem voort. Dan merk ik gewoon dat het steeds beter wordt. En als het steeds beter wordt, dan is dat gewoon hartstikke mooi om die grenzen te verlezen. Dan, nou ja, op een gegeven moment dan kiest van een gewone recreatiespeler, dat is mooi door zo'n wedstrijdjes op sneeuw. En dan komt het bij, dan wordt het vregen als het in een team wordt, speel je voor de vereniging. Nou ja, dan kiest naar andere verenigingen daar en dat vind je dan al spannend. En, nou ja, op een gegeven moment gaat dat zo terug. En dan wordt het vregen van een Nederlands team en dan maakt het mooi naar het boetenland. En ja, dat maakt het al je nog leuker natuurlijk. En, nou ja, en toen, misschien een tredje in Jelien, konden we weer de kans om dit over te nemen, om dit park. Wij kwamen hier altijd al en toen jaren wij dat de keerpstier, hebben de eigenaren vregen had het zo weer. En toen hebben we het gekocht. Ik meen altijd dat met het golf dat het een hobby weer, dat het gewoon iets wie inderdaad dat je op vakantie niet in, maar het wordt dus echt fanatiek beoefenen. Ja, een heleboel mensen die hebben dat beeld van dat ze, nou ja, maar squal een keer op squalreisje met het golf, of een keer maar kijk wat zat ik die in mijn park en beppen, hè, dan een keer een midje hierheen of snijdt een beetje gezellig, even een ijsje, een kopje koffie en dat soort dingen. Maar ja, er zit een hele wedstrijdsport achter, dat klopt. Nou ben ik wel benieuwd, jou als eigenaar, wat voor kreten jaren jou hier van de meesten op de baan? De juist hier van alles. De meesten die hebben, nou ja, ik zal de woorden maar net nemen. Van schuttingwoorden tot een oerkreten hier, dat klinkt nog binnen de apen hier achter in het bos. En dat jet ik wel een beetje bij de beleving. En boetenlanders zijn er nog volle beter in als wij, maar goed, die laten dan alles gaan. En dat is, ja, diegene die vindt dat verschrikkelijk en de anderen ik vind het prachtig. En ben je jezelf ook hier, dat het dan Nee. krijgt net, is dat een oeh? Nee, dat net. Ik mag nog wel binnen ons wel eens even wat verkeerd woord zeggen, maar verder, nee, ik ben wat rustiger wat dat betreft. Yep. Yes! Wat ben je hier aan het doen? Plantjes aan het vestmaatje. Scheppen. Oké. En wat scheppen? Modder. Oké. Waarvoor? Voor de bienkes. Dat de bienkes modder hebben. Kasper, aardig wat hulp net? Ja, dat is het best. Ja, de hele dag heeft wel hulp aan. Dat is een aardige put, hè? Ja, best prima. Aardig werk van je. Maar het mat ik nou, want het spul mat erin. Dus het is nou de tiert. Vier volkstuntjes. Nou, en dan heb je de ene onderhoudt het wel en de andere die, ja, de rek. Het wordt een bende? Ja, nou ja, dit is dit donkerrood gewoon te heeg. En we wonen eigenlijk mooi de bijen en mooi de gemeenschap gewoon één grote volkstuin er eigenlijk van mij zien. Nou neem je met de kleestertuin. Waarom? Ja. Nou, omdat Kleester Littlem hier vlak bij loopt. En het ontwerp is ik eigenlijk symmetrisch. Het heeft eigenlijk wel wat een Kleestertuin ontwerp. Dat er man winnen die net trouwd ben.
En die hier dan een kloostertuin. Oh, en wat dient die monniken een hele dag? En nou bidden en etsensies verplanten. Ja, daar heb je 500 monniken heen je wennen. Maar echt op dit plak? Nou, net op dit plak, wel op het plak in Kleesterlittelen. Je bent de laatste. Wat heb je nou planten? Nou, biemkes. Nee, een heg. Ja. Een heg? Ja. Zouden een heg bouwen. Wat komt er allemaal in die tuin te staan? Biemkes. En al je ding. En wattels. Ja, al je dingen. En ik kom ook komen. Alle dingen wat gezond is. En binnen een soort mensen met wand uit het dorp? Ja, zeker. Van alle kanten er steeds versteld voor hoe volle mensen er willen helpen. Dus het leeft wel. Ja, zeker, zeker. Alleen wat voorwerk en groenwerk en van alle kanten komen mensen. Boeren en weet ik het. En wat hoop je hoe het uiteindelijk eruit zal zien? Ja, mooi fleurig en groen, hè? En gezellig. Dat is de bedoeling. Ja, scheppen maar.